Goedenavond iedereen en welkom bij de 13e aflevering van Talkshower. Vandaag, Zender, a.k.a. Sound Running Deep, S.R.D. A whole lot of it. It's also Sander Renee Dijk. That's where it actually came from. Ah, Yeah. Dus uw naam is Sander René Dijk en vandaag Sound Running Deep, S.R.D. Yeah, well, Sander Renee Dijk, then it's S.R.D. And then I had to find a meaning for S.R.D. No? And then I found Sound Running Deep because I was busy with sound Oké. and deep sounds. Jij hebt mij in de tram onderweg naar hier, had jij gezegd van I don't make beats, I compose them, you know? Look, so I compose sounds. Like you So compose sounds. it's actually, if you ever made a collage, whatever you do, what kind of collage you can make. And on paper, you can cut out things out of a magazine, but you can also just assemble a composition of sounds and also call it a collage at the same time. That's why I call it composition and composing instead of producing, because producing is working. People related to making music with artists, producing the artist, mixing, mastering it, but I actually just make my piece of art, and that's how I keep it like that. I like it. Doet je dan ook sound design of? Ik tweak heel veel van mijn sounds. Dus ik pak een sound en ik ben nog wel redelijk selectief in de geluiden die ik kies. En daarbovenop begin ik dan te werken met effecten zoals reverb, distortion. Ik vind heel veel van die rauwe geluiden nice. Probeer Maar niet zo'n... Je maakt niet je eigen synths in, weet dat, Nee, in serie en zo. Ah, oké. ik gebruik wel synthesizers en plugins zoals Massive. En ziet je dat dan zo meer als producing, zo sound Dat design? is- Want dat lijkt me dan meer Wel, zo echt... Als ik de term producer hoor, dan denk ik echt studio-opnames, alles afmixen, alles afstellen, Ja. alles afwerken, doorsturen, mixen, masteren, samen met de artiest werken. En die mensen ook begeleiden. En ik begeleid ook mijn vrienden samen met mijn muziek. Maar als ik mijn muziek echt maak, dan is dat meestal heel eigen en persoonlijk. En staan mijn vrienden er ook vaak buiten. Ik help sowieso met opnemen en klaarzetten van instrumenten, zeggen misschien hoe, welke sounds. Ik meestal ook wel de eindsounds in handen, dus de mastering van de track. Dat is niet helemaal zo uitgewerkt als grote studio mensen, maar ik doe dat echt zo op mijn eigen manier en dat komt echt altijd op de sound uit die ik wil, echt. So it's En welke awesome. genres zijn dat dan gemaakt? Of is dat gewoon echt van alles? Ik kan daar niet altijd een genre op plakken, om eerlijk te zijn. Dat kan ik snappen. Ik heb zijn muziek beluisterd en dat is soms een beetje house, soms een beetje trap, soms een beetje hip-hop, soms een beetje van die trip-hop en van die... Ja, dan meer urban gewoon. Ja, Als je dan toch iets op moet plakken. Je kunt classify it urban. Ik denk dat daar vooral neo-most styles. Dat je kan zeggen, dat is een beetje neo house, neo hip-hop, neo... Allee, een eigen interpretatie op meerdere stijlen, zo zou ik het noemen. Snap je? Ja. It's nice to hear it from you. Je bent klaar naar je muziek vaak. Je hebt echt zo heel de sfeer zo kei serieus gemaakt met je doodserieuze intro. Net. Dat was echt zo'n VRT-nieuws intro. Jesus Christ. Daarvoor waren we aan het lachen. De tijd. Nee. Welkom bij Talkshower. De meest Ongeluksnummer, alles. Je dat zelfs You're doing vergeten te good zeggen, de today. meest refreshing podcast. Hij zegt dat vaak altijd, de meest Dit is refreshing. Fashion Podcast in heel Vlaanderen. Anyway, Ik denk dat mensen ook moeten weten, want ik denk people won't know this, but Sander, onze vorige gasten waren Daan en Ramsey. Yep. En toen waren die bezig over het feit dat die een vriendengroep hebben. En we talked also about you, S.R.D, dat je deel bent in die vriendengroep. I haven't listened, I'm sorry. Uh, I'm gonna make the time later. make the time, I goddamn. want to. First off, you don't follow us. Second off, you don't watch the show. Like, I do. Why you here, man? I like the snippet. I do follow you, by the way. No, don't follow you. You on don't subscribe. You YouTube. just subscribe on. I don't care about YouTube, bro. Shit. I do. Nee, maar Follow them on YouTube. Gaat je als de eigen guest shaden ineens? Fuck yeah! Nee, maar S.R.D is samen eigenlijk mee met de vriendengroep van Daan en Ramsey. Like, they're kind of like, that's the group, you know, that they were talking about, you're part of it.
Wat ik heel leuk vond, wat ik ook had gezegd bij Daan, was het feit dat jullie overlaatst zo een ding hebben gedaan. Een live op Instagram, dacht ik. Oké. Dan ga je gewoon zo... Je hebt turntable en je just putting on beats. En Daan was gewoon daar aan het chillen. I fuck with that. Like, really, I like that. Want het was gewoon zo... Het was real, snap je? Real, right? Yeah. Het was gewoon zo van, yo... It wasn't tried, it was just pure. We hebben tijd, we gaan deze doen, snap je? I was just like, I like this corner. Let's set it up. I just want to go live, and lately I've really just been going live and really just not giving a flying fuck anymore about shit. I used to worry about presenting myself towards the world, maybe like I want to come in this vibe, or like this is marketing myself into the industry or whatever, the way people look at me. Yeah. And I've realized if you just let all that go and just let it be free and pure, it works. It is. It shoots up in the air without blinking. It feels better, it's nicer. Thank you. Appreciate that. Nee, maar dat is zoals je ziet. We both appreciate Appreciate shower. Appreciate shower. Maar inderdaad, als je zegt, je moet je eigen zijn, snap je? Like, je hebt vaak van die mensen... Oké, soms kan dat wel handig zijn. Als je zo een kunstenaar... als je een artiest bent en je projecteert je eigen al naar iemand dat je wilt zijn. Kan helpen, snap je? It's the beginning steps. Ja, maar ik denk, at the end of the day, you have to be you, snap je? En je eigen projecteren naar iets dat je nog niet hebt meegemaakt en iets dat je nog moet worden. You can't do that. Want er gaan dingen gebeuren, je gaat dingen meemaken, je gaat veranderen. En misschien wil je dat die kerel niet meer zijn die je nu aan het zijn zet. Bro, exactly what happened. Dat mag. Dat mag. Bro, value change, man. Voilà. Because de hoeveelheid dat ik ben gegroeid tegenover the little kid I used to be, looking up to DJs, going to their parties, like, I don't really care anymore about them. En echt respect voor wat die hebben gedaan en zo, maar ik zie echt gewoon hoe jij je eigen path maakt. And you don't relate with people. As an artist, you like things, but you don't relate to you're not in a group. You're actually just being whatever the hell you want to do the next day or what you want to make. Dus dat is die journey is really amazing actually. To see where you come from as a small kid. And then you just make your steps into a world and become more free and stop caring and just start loving what you do. This shit going deep. I'm a deep motherfucker, bro. 10 minutes sound running deep. Damn. Ja, man. Ik denk dat het ook veel van afhangt als jij bijvoorbeeld producer bent of DJ, dat je dat wilt doen als job of niet. Want als je dat wilt doen als job, dan krijg je wel zo die pressure van dat moet succesvol zijn, dus dan gaat je eerder zo wat leunen naar zo commercieel en dan gaat je misschien afwijken van je eigen stijl. Ik weet niet of dat jij That's what I'm scared of. Ja, als iemand naar mij komt en zegt, wil je deze plaat opzeggen, dan I kind of already feel turned off about your request. Omdat jij een verwachting hebt van wat jij wilt. En dan heb ik liever dat jij dan... Iemand uit de zaal. Ja, zo'n zatte griet die komt van, hey, Shakira! Ja, voilà. Well, Maar motherfucker asking me to play hip-hop. I'm like, bro, if you don't walk out, take it over, snap je? Maar mensen moeten even begrijpen dat je dat niet doet. Nee, I'm an artist. Ja, voilà. Dat is... I'm not playing for the money, I'm playing for the vibe. Ja. Ik denk ook, at some point, als je het wilt maken met kunst of gewoon, ja, met kunst, je moet ook wel maken wat het publiek wilt, snap je wat ik wil zeggen? En wat het... I mean, if you're a hip-hop artist en je wilt je eigen ding doen, doe je eigen ding, snap je? Maar je gaat sommige hip-hop dingen moeten doen dat hip-hop fans gewoon verwachten van hip-hop artiesten. What if you can just be cocky? You can. En gewoon je eigen ding blijven doen. Work, snap je? It will work out at the end if you just kept doing yourself. Of course. You'll die off. I swear to God, you'll die off if you would do what people ask. No, it's not do what people ask. Je moet niet doen... Allee, snap je? Hoe moet ik het zeggen? You can be you. But you also gotta be a little bit of what your fans expect you to be. You know what I mean? Maar als de fans verwachten dat jij een compleet randomize shit maakt... Dan moet je soms compleet random zijn. Allee, kijk bijvoorbeeld... Dat is moeilijk, ik ben een grote... niet zo, een beetje? Ja, I'm a big fan of Kanye. Snap je wat ik wil zeggen? I love Kanye. And be who you want to be the controversy you want to be.
Maar at the end of the day, ik verwacht van Kanye ook gewoon zo van, yo, drop muziek. Snap je wat ik wil zeggen? En goede muziek. En, as soon as you don't... Scoopety poep. Snap je? That's the hardest shit out. Lift yourself, bro. Ik vind gewoon zo van, like, certain things people expect of an artist to do, you know? Like, if... Allee, ik denk ook gewoon... Snap je, het zou geen Jay-Z zijn, moest hij ineens beginnen spitten met een diepe stem in plaats van te zeggen, yeah, and we're talking about... I mean, there's certain things... Ik weet niet, misschien ben ik ben de draad een beetje kwijt hier, kan ik niet, maar ik kon wel zeggen... I know where you're going to. Snap je, like, I mean, you can't just be the lone wolf going anti-everything. Dat gaat, hè? Waarom zou dat niet gaan? En ik heb ook friends that are like that, so I don't really... Bro... I think to make it, I think to be in the big leagues, you will also have to sometimes... Maar het hangt er vanaf of je in de big leagues wilt zijn. Sommige artiesten zullen gewoon hun eigen ding doen. Ja, dan dat mag ook, hè? Kun je eigen ding doen, dat gaat altijd. You know what I don't like? Wanneer jij je art laat influencen voor mensen hun reactie daar tegenop. Ja. Want ik heb dat echt geleerd, bro. Like, oh, what are people gonna think of this, bro? People gonna like you because you're yourself, man. True. I am not saying that. Everybody gonna value you till the deepest, omdat jij puur jezelf wilt zijn en bent, snap je? Of course. Maar ik denk gewoon, maar kijk, weet je, to say it, like, you know, I'm a big artist, mainstream, you know, a lot of people love me. En ik maak, mijn muziek kent er geen genre op, like, ik maak van alles, snap je? But there's still some things I gotta do, you know, like greet the fans, be with my fans, you know what I mean? Maar wat als je nu zo ziet naar Hendrix? Hendrix? We hadden Hendrix, zo'n guy bij de podcast, Ja. hij doet echt zijn eigen ding, hè? Dat is, maar... En hij is wel meer zo van, ik wil niet per se mega big worden. Ja, oké. Hij wil gewoon zijn eigen ding doen. Ik respecteer dat wel echt. Ik denk dat je zeker je eigen ding doet, maar ik denk van zodra je echt zo'n big boy status wilt hebben, world fame... Maar doe je dan je eigen ding nog? Dat is wat ik wil zeggen, snap je? I think the bigger you get, at some point you can't do your own Gelijk thing. Damien Hirst, doet hij zijn eigen ding nog? Wie? Damien Hirst? Damien Hirst. I don't know, because look at the fucking masses he does it at sometimes. Ja, maar dan denk ik van, dat is toch Wie is Damien gewoon Hirst? puur voor de money. Dat is zo'n guy die zo, een kunstenaar die bijvoorbeeld, misschien kent je die werken dat je zo'n haai in twee had gesneden en dan zo in twee dingen had opgezet. Hij niet opgezet, maar zo op sterk water. Nee. Dat is zo het allerduurste kunstwerk ooit, zo'n schedel vol met diamanten. Dat je dan zo verkoopt voor zo mega veel miljoen, terwijl dat eigenlijk niet echt... Dat is gewoon zo diamantenplek op een schedel. En dan denk ik van, ja... Ik weet niet, voor mij is dat in mijn ogen zo echt puur gewoon zo voor het geld. Maar is die dat guy dan zijn eigen nog? Allee. Weet je, als je kijkt naar Kanye, ik denk dat hij ook muziek maakt voor die grap. En dat je gewoon geld inhaalt. Het feit dat hij dat kan doen. Sommige mensen zijn echt op een level geraakt. I like Kanye, maar Bro, toen I like die his poep art. dropte- I don't like the arrogance sometimes, you know. Well, no. Hij is ook wel raar, gasten zijn visies. Yeah, snap to like, I love your deep. music, but don't tell me slavery is a choice. It's like, man, shut the fuck up, you know what I mean? Ja, en No cap, like, ik fuck met je muziek, maar... Moet je fashion doen? Cool, I fuck with your fashion too. You wanna jij start being president into worden? politics, man? Shut the fuck up when you talk about... Heb je die slavery is Joe a Rogan choice. podcast gezien? Nee. Dat Joe Rogan vroeg ze van wat hij wou doen zo als president en hij was gewoon zo in een loophole aan het geraken van random dingen die hij aan het zeggen was. Ja. En hij was gewoon zo, I got the vision, maar niemand wist en niemand weet wat zijn vision is. I feel like ik fuck met Kanye echt met zijn muziek, maar dat is ook zo van... Dat is het probleem soms, net met artiesten die zo heel groot zijn geworden. Sometimes mensen vinden zo alles wat die mensen doen op den duur, dat is goed, dat is wow, dat is genius. Ja, mensen zien die ook geniaal. als een god. It's like, dude, come on. If that man takes a shit and he eats it, that's not genius. That's just bullshit, you know what I mean? It's straight up. That's some real shit. That's some real shit. Some real shit you eating right there, you know? Maar ik wil gewoon zeggen van, Kanye maakt goede muziek, staf je baan vast. Kanye maakt mooie patas. Okay, we're gonna talk about that. Maar Kanye talks about like slavery is a choice, puts on a head like make America great. And you know, like put on a mega head. Het is gewoon zo'n dingen dat ik zo eens mij van, kijk, Hij is maak ook je... voor de controversy, die dude, hè? Yeah, but that doesn't That's mean... always how he's done it too, man. He was on stage saying, I'm sorry Taylor Swift, but Beyoncé did it better, broer. Who the hell gets up and does that? Maar dat is wat ik wil zeggen. Bro, Van, the passion he did,
he had that moment to do that. And he did it, man. No boundaries. Maar dat is wat ik zeg van, I don't need that with you, man. I don't need that drama, you know what I mean? I just Snapping, bro. Just need the art, I don't need the drama. En dat is het ding. Mensen gaan allemaal nog goed vinden. Kan is zo geniaal. Maar omdat hij letterlijk een griet die een prijs gaat krijgen. Jij zet zo die voeze gast die ineens op het podium gaat, die griet haar prijs afpakt en een speech geeft tijdens die griet dat speech om te zeggen van, jij verdient dat niet. Bro, maar het gaat zitten, je hebt te veel gedronken, snap je? En dat is wat ik wil zeggen. En nu mensen aan het zeggen van, that's so cool, he stood up for Beyoncé. Maar dat is not so. Dat is niet, maar ik zeg gewoon, he did it. He don't get it. Bro, what is saying, where's the person in his head to say, don't do this? Ja, maar dat vraag ik mij soms af dat ik doe. Dat is toch hetzelfde hoe dat Donald Trump een beetje gewoon bekend is geworden door gewoon zo alles gewoon zo te shitten. Gewoon als je iedereen haat, dan op den duur gaat je wel zo zijn van zo, wow, ik fuck me helemaal omdat je daarop haat. Maar als je op alles haat, dan vibet iedereen met u. Ja. Dus dan, everybody hates something. Hop on the wave, bro, let's go. Voilà, hop on the wave. Maar iedereen haat ook iets. Everybody was scared and Trump was just saying perfectly the things that people wanted to hear. Well, scared people. Yeah. Crazy how the country actually divided. I also don't think people were just scared. I think people also lost hope a little bit in everything. Bro, people didn't know who to vote for because close people of my family voted for Trump because they're Republicans or conservative, and then also like very close people where you would never think they would. They did because they didn't know who the fuck they had to vote for. Ik denk ook voor veel mensen dat ze van, kijk, of ik heb Hillary, dat is letterlijk terug de Obama shit, of ik heb een andere die waar racistisch is, een beetje dom, but hey, it's something different. Maar je hebt toch geen stemplicht in Amerika, dus gewoon niet stemmen. No, that's the problem, because the people who are Republican usually vote. Ja, ik weet het, dat is het probleem dat er geen stemplicht is. Feel like voting because they don't know what the fuck. Ja, dat is wel het probleem in Amerika, maar misschien nu niet al te diep gaan in American politics. I don't know much about it. We always go too deep in politics. Zijn we altijd correct? Nee. No, probably not. It's all our perception. Who cares, man? Fake news. Ik heb onlangs zo'n funny story gehoord van zo 2 Amerikanen die mijn ouders kenden. En blijkbaar was er zo een bepaalde robot die een bepaald bedrijf had gemaakt en die ging heel de wereld rond. En die ging zo heel Europa door, zo van Oost-Europa zo naar West-Europa. En ik denk dat hij zo foto's nam of zoiets. Dus ik denk zo Google Maps-achtig. En het moment dat hij in Amerika kwam, dat duurde zo een paar dagen en dat ding die had ik kapot geslagen. Echt? En ik was echt zo, damn, dat is echt de American way. Probably has some guns on it. Voilà, echt zo van heel Europa doorgaan. Niemand aangeraakt. Dat komt zo een paar dagen in Amerika gewoon gebashed. Gewoon alles uit elkaar gehaald, al de dingen verkocht. Trust issues. Fuck. Shit. They be thinking those the aliens. Ik ben eerlijk Oh, that's Russia. Bro, they think it's Russia or China. Ik zweer. Probably. That's China. Hey, ik ben nog nooit naar Amerika geweest. Ik ben niet een fan per se van hoe dat aan dat land aan toe gaat. Ik zeg het, voor mij Amerika is zo... He's like that kid in high school that thinks he's the best. Actually, he just sucks, you know what I mean? And people still fuck with him somehow because he once did something very cool and we remember that very cool stuff he did. But we actually don't like him no more. And dat is zo die guy die zo keigoed is in één ding wat dat niemand doet. Ja, voilà, snap je? En dat is ook zo die guy dat zo... Je wilt zo weggaan van hem, maar... He's just out there. He's just out there, you know? Hij heeft ook zo rijke ouders. Yeah, oh, but that guy. I don't like that guy. He always pulls off some shit that you'd be like, okay, ik ga hem chillen, snap je? That's America for me, you know, like nobody fucks with you, but it's like we gotta fuck with them, you know, like. Well, you know, the difference between like me and my cousins is it's a world of difference. And New York en Antwerpen ga een beetje vergelijken. Niet veel, maar ik bedoel gewoon de openheid. Like, wij worden geconfronteerd met heel veel cultuur. En New York en zo ook, maar alle steden, like mid of America, the West, the East, both of the coasts are pretty normal people with normal mindsets because they get confronted with all these cultures. Veel meer variatie, veel meer. Je staat ook voor van alles open omdat jij veel meer begrijpt, je hebt veel meer inzichten. Maar mensen in zo van die kleine dorpen, je ziet ook gewoon, they got one mayor, they know their neighbor.
They don't know the black family on the other side of the street and they probably thinking weird about them. En dat is gewoon een probleem. Mensen zijn afgesloten. Als ik kijk naar mijn neef en ik... Maar je komt van Amerika. Je bent daar geboren, of niet? Of? Made in America. Made in America. Raised. Born Sint Vincentius, Antwerpen. Let's go. 2020 Kiels, where I'm at right now. Yeah, it's crazy because he's like 3 years older than me, and gewoon the difference. It wasn't even like I couldn't even explain it in words. Ik ken dat nog steeds niet, maar ik voelde gewoon een gap die hij niet had of zo, wat ik zo in mijn leven is geïmplementeerd op een heel jonge leeftijd. Ja. Maar hier heb je toch ook, als je buiten staat, gaat ook zo mensen zo veel communities leven, echt zo van straat tot straat. Dus ik denk niet dat Ik zou in New York eerder vergelijken met Brussel. Ik ken niet veel in Brussel, om eerlijk te zijn. Maar ik heb veel fans in Brussel. Shout-out naar Brussel. Shout-out Brussel. Wacht. By the way, ik moest deze doen. Weer een shout-out naar Joel, Domingo of ik weet niet. Shout-out naar Pablo Rocha. Said it, man. Pablito, you got your shout-out. Cool. I just give random shout-outs. Komen mensen naar u en zeggen, hey, fix mijn shout-out? Ja, echt. Pablo zei dat vandaag van, hey, where my shout-out? I'm like, hey, cool. You can get your shout-out. It's like I'm a shout-out plug, you know? Ik ben een SO-plug. Nee, maar sowieso shout-out naar Joel. He is the guy who set me up for most of my DJ gigs. Ah, nice. And I know I don't know through this, so without Joel, I wouldn't be here today. Joel moet hier ook komen eigenlijk, dus dat moet. Doe in je studio. Dat zou je moeten zijn nu, ik ga niet liggen. That man works. Om te zeggen, van, kom chillen dit weekend, maar dat is niet van gekomen. Ik wacht op u. Wacht op u, we zien jou. Nou ja, nee. You watching the time? Nee, ik ben gewoon aan het zien en recorden. Oké. Waar maak je je beats op? Waar composeert jij je muziek? Oké, nou, that's even better. Ik ga zelfs gewoon mijn muziek start geven. Mijn homie, Ole. Shout-out naar Ole. Shout-out. He had this setup at home, drum pad, en hij had zo'n hele nieuwe gekregen. En hij was zo, ja, hier is een kleine keyboard. Je mocht gewoon inloggen op mijn software en doe maar wat je wilt. €50, please, here you go. And I got blessed that day, man. And I always buy deals, so I always found myself another deal, and I could just do something that I always wanted to do. En ik heb dat echt gewoon vastgepakt en daar echt in gegroeid. Nice. Crazy ass way. I don't even know how to make music. Like, I just put down the beat, played some sounds through it, and now I'm sound running deep a couple years later. I swear it to. And yeah, man. He's a fraud. I'm a fraud. I don't even know how to make music. Gewoon veel samplen dan zeker. Zelfs niet. Echt gewoon sound spelen en luisteren en dat samenstellen. En het gaat echt over de frequency en de vibe die je ervaart. The way you just explained it sounds so hippie, but also that sounds like hella technological. Bro, ik ben it's not about it, it's just about the frequency. That's so nice. That's what I like about him. Ook zo de eerste keer dat ik hem zeg, I have you got like that hippie attitude with you, the way you talk, you know what I mean? Like, laid back, gemak, snap je? Like, there's no hurry to say what I need to say, snap je? Because I like that. I already know what I want to say. Ik vind dat nice. Hè? Ook, thank you. Ja, we waren bij Dan toen, denk ik, we waren aan het praten. En then you were like, very quiet, like, hey man. Yeah, it's about what your girlfriend, when your ex-girlfriend was over, you were like, feel bad and that. En ik zei ook zo van, hey man, it's normal time. Ik zei van, hey man, it sucks, you know, dit en dat. En ik was bezig van, hey man, it's okay. I just need to feel this also, you know. Bro, legit. It's like, yeah, you need to feel. I was like, oh shit, you need to feel this. Bro, don't act on your feelings, man. Let them come to you. That's fat. Learn from them. Als je blijft verbergen, kom je er ooit wel op een moment uit. I used to do that. Op een moment dat je niet wilt. Ik haal gewoon, man. Ik laat het uit. Maar ik ben... I know you do. Hey, vraag aan mijn vriendin. Shout out naar criers. Shout out Valerie. We got a fight? Man, I cry. Niet op de pot. Bro. Straight up. Oké, ik dacht tegen andere shit. Yeah, but real men cry, man. Yeah? Bro, I cry Real weekly. Men do cry. You cry too?
Ja, maar echt al lang niet meer. Give me the real man. Oh, lang But niet? he has a good reason for it, probably. Voilà, Let's cry right now. Nee, maar ik denk soms wel, als er hier ooit zo iemand met zo super diep of een zo sad verhaal zou komen, dan zou ik echt wel zo... Ik zou halen, man. Ik ben die guy die wel zo van die andere mensen verhaal echt zo'n traantje kan Ik doen. ben die man die echt gewoon deze gaat doen. You laugh? Zo, ik zou wel We waren zo... ooit in Congo, ik was 14 of zo. Of 11. I don't know. Of nee, wij gingen in 2011 en ik was 14. Something like that. Anyway, je wacht in Congo. Ah, ik was in Congo, 2011, ik was 14, 15. Anyway, mijn opa bracht me zo naar een vriend van hem. En die guy had zijn benen verbrand. En iemand heeft dat gedaan aan hem. Die had zo'n eigen zaak en dat ging goed. En, jealousy. Dus mensen hebben zo die molotovs gegooid naar hem en die burned his legs, En hij vertelde ze dat verhaal en ik was echt... Echt zo, man, it's so sad. How can people do this to you? Why is the world so cruel? Why is the world so mean? And I'm not gonna like it on stage nu. Dat mensen mij soms zo harde verhaal vertellen. Van, I can cry. I can really... Maar dat is dan ook wel nice dat je zo'n verhaal kunt vertellen. Want je moet echt zo op een speciale manier vertellen. Want anders... Dat je kunt alles, hè. Maar ik ben ook gewoon een crybaby in het algemeen. Zelfs als mijn ouders tegen mij bezig zijn, dan gaat het over serieuze shit. Drop a couple of tears, man. I'm not gonna lie. Zo hebben we soms van die family meetings, dat we zo met de familie gewoon zo shit uitlaten. En, I'm the only one who always cries, what I mean? Bro, I'm the crier, bro. Mensen vragen mij, why you crying? Why you crying? Mijn moeder altijd, yo, you don't have to cry. I'm like, mom, I have to cry. I'm emotional, That's why I'm man. fucking crying right now. Ja, let it out. Like, ik heb dat echt... mensen waren zo zelfs in shock dat ik gewoon tranen laat midden van op school. Gewoon mensen zeggen, you just do it right here and you don't care. I can't stop crying. Ik voel dat, man. Dat begint gewoon, bro, and it's real. En je moet huilen, You can stop crying about, like, if you start crying about some shit, je kunt echt beseffen, this is some petty ass shit. Ik moet niet meer wenen, I already cried about this. Maar tranen komen en tranen moet je laten stromen. Kan je liegen? Dat is, man, dat is. Je kunt die niet tegenhouden, want als je die tegenhoudt, die gaan verkeerd eruit komen. Kan je liegen? Bro, ik weet nog dat het was een tijdje gedaan met mijn vriendin en ik was echt op mijn atelier. I had like the saddest music on. Don't do that to yourself. Huh? Don't do that to yourself. I had to let it Soms out. moet je dat doen om... Ik had die sad music nodig in die zetel en gewoon die foetushouding en gewoon die... Maar had je alleen je onderbroek aan? Nah, dat wel niet. Ik had alles aan. Butt naked. Maar gewoon foetushouding en gewoon cry the shit out of it, you know what I mean? Like, Ja, dat is wel cry goed, so ja. hard, you can't even breathe no more because your nose is full of booger, like... Yeah, man. Bro, I cried like 2 times already the past 4 days. Gewoon, because it has to come out. It has to come on, man. It has to come out. Real men cry. Makes me stronger. Bro, it makes us human. It is. Makes us human. If I don't cry today, I can't smile tomorrow maybe, you know? Voilà. Also talking about my emotions, like ik doe dat meer ook gewoon. Snap je? I used to keep everything inside of... What the... I used to keep everything inside of me. And it wasn't good. Want vaak als je zo alles in je houdt, dan moet maar één ding gebeuren en alles vliegt eruit. snap je? Alles vliegt Zelfs op eruit. het moment dat het zelfs niet boeit. En nu, voilà, inderdaad. Op het moment dat je het minst wilt, hè. Dat is dat eerst uitkomt. Maar nu is het gewoon zo van, hey, praat erover, praat het uit. And you might think of me like less manly, but I don't give a fuck. I feel Bro, good. less manly, more human, bro. What you talking about manly? I don't know. Some people might say. Being a king. Right now I feel Fuck like all die cliché thoughts, man. empty, good heart. Ik zie mensen zijn struggling. They post on their Instagram story, yeah, I feel bad. I never talked like this, but now I'm coming out. I've been feeling bad for a while. Bro, I promote you coming out for yourself. Bro, please do it. It will make you so much bigger. Ik denk bigger. dat cliché ook echt is gekomen van zo de physical pain. Dat je als guy, zodat je, als je bijvoorbeeld valt en zo doet. Oh ja, kom even niet wenen. Ja, wees een Maar man. nee, it does make Ik you denk hard, dat, man. Get up. You can cry and still walk away, but just get the fuck up. Ja, Dat is waar. maar ik denk ook wat Maar best ik zeg is. gewoon dat ik denk dat dat vandaar is gekomen. Dat je dat wel... Dat het dan daarna is veranderd naar zo de... In het algemeen van Je mag boys je don't emoties niet cry. tonen als jongens. Net je Voilà. altijd één, wees een sterke man. But who Maar told you that, man? haalt er nu over. Hey, it's generations of dads told us that. You know what I mean? Like generation of TV told us that. The cowboys,
de sterke man die de vrouw beschermt. Ja, dat is veel. You know what I mean? De guy dat alles regelt, de man in de paterfamilias. You know what I mean? Ja, Come ik on. Maar bro, je bent sowieso een strijder, man. Ja. Emotions, Maar- that's a big-ass war that you That's the fight thing. too. They've portrayed us too much as a strong man. Yeah, that check- when we want to show our emotion is difficult because you're supposed to be a strong Voilà, man. check al die Marvel-films met That's the whole zo, thing. met zo de, ik weet niet, zo die, al die typische Marvel-films met als superheroes dat guys zijn. Ja. Die hadden zo een girlfriend die zo, oh, save me. Oh, is that Dat is gewoon zo, How can a man that cry? How can a man that saves the world cry? Don't That's save a what we girl. think. Save yourself, don't save a girl. Ik denk, mensen moeten gewoon beseffen van, men are strong, but we have emotions. Women have emotions, but they're also strong. You know what I mean? Like, Yeah. no The matter what. emotions and the human being, like it all. But that's the whole strength about it, man. If you leave the emotions out, then you're not strong, then you're weak. Yeah, but for me it's just like Hetzelfde. people get to get away with those stereotypes van zowel bij vrouwen als bij mannen, snap je? Je kunt zijn wie dat je wilt zijn en je moet niet zien omdat je een vrouw bent dat je hekken moet dragen of een rok. Stick your snap je? neck out, Nee, man. If you want to wear baggy clothes and sneakers, you do you. You know, Yeah, if Billie you're a man Eilish. and you want to wear nail polish on your nails, you do that. You know, if you Shout out to my homies, they all be doing that crazy Yeah, just shit. go, do Just that. be yourself, bro. en je moet zijn wie dat je wilt zijn, dat is belangrijk. En je moet kunnen uiten dat je je voelt en je moet Don't kunnen... worry what other people Hold on, think or hold what on. you doing right now, If bro. you have a Make mental weird breakdown joke. and you need to cry in the middle of the street, you have that mental breakdown, baby boy. You know what I mean? Go ask for some help at the street, bro. Don't worry about what somebody's gonna think afterwards, bro. If you need that shit right now, it's gonna make you feel good. It's gonna make you feel alive. Just do it. Do it. dat is wel moeilijk als je zo, bijvoorbeeld, ik had al langs die discussie mee, maar als je je kleedt en iemand zegt, je kijkt uit op straat hoe dat je eruit ziet, je gaat je minder goed voelen in je kleren. Ook al doet jij 100% je eigen. En ik denk dat dat gewoon een probleem is. Ik denk dat veel mensen zich zouden willen uiten, maar gewoon zodat... De mensen die dat zeggen, zijn eigenlijk de mensen die zich waarschijnlijk niet sterk genoeg voelen in hun eigen kleren. Of dat is via cultuur en religie. Ik weet dat bijvoorbeeld coming out as a gay guy in Borgerhout, ik denk dat het wel echt moeilijk is. Boy, je had wel geen cultuur of geloof, but I get you. Ja, maar allee, Coming out in boy, well, what type of culture you mean by that? ik bedoel gewoon, I know what you gewoon mean. als moslimcultuur. Want er zitten gewoon veel moslims in Borgerhout, Ah, maar ik denk dat dat was- moeilijker is. Nee, maar dat is waar. Ik bedoel, ik weet gewoon... Ik weet gewoon bij mij, zelfs in de familie, dat ik zo de rare ben een beetje, snap je? Just because I dress differently, because I like different things, you know? Like it's... So, ik kan wel snappen dat je eigen zijn wie dat je wilt zijn, dat in bepaalde plekken, in bepaalde huishoudens wat moeilijk is, snap je wat ik wil zeggen? Like, it's not always possible to be yourself. Ik heb veel van mijn vrienden Nee, gehad sowieso die niet. weg Ik heb zijn dat moeten geluk gaan, wel van waar gehad. dat die... Voilà, snap je? Ik heb dat dat geluk ook geluk altijd gehad. gehad dat mijn ouders en mijn broers altijd open zijn geweest voor elkaar en dat we altijd elkaar de kans hebben gegeven om te zijn wie dat we willen zijn. Ja, But dat is mooi. But we're all every day, iedereen, everything you do is to become something you want to be in the Nee. future. Dus als je dat niet nu bent, je bent dat toch aan het proberen, because you have this Natuurlijk. idea, snap je? Every little step you take is towards that thing you want to become. It's facts. Anders zou je dat niet doen, anders zou je niet de purpose zien erachter. Mm. En als je de verkeerde hoop legt van I want money and that's what's gonna make me happy, then you gonna end up maybe a lot of money, but it's never gonna be enough for you. Snap je? En als je nu gewoon ziet, what am I gonna hope for? I want to hope for my happiness. I want to hope for everybody being good around me. I want to hope for gewoon the most realistic things you can hope for, bro. The simple things in life. That will give you a good life. And that will give you the space to be yourself too. Ik denk ook gewoon van Instead of trying to be something. people wanting more is ook een probleem. Snap je? Ik denk ook van you will be happy if you're happy with what you have. Snap je? Maar dat is niet de mensen hun fout, dat is de media hun fout. Een beetje ook de Je mens. wordt snap zo je? gepusht om alles te kopen. En Maar dat wordt ons zo Maar aangeleerd. eigenlijk, kijk Ja, maar naar wel. ons met de podcast. Weet je, nou, ik heb geen goede voorbeeldlijst om. Ik wou echt filosofisch gaan, maar ik ben Oh, gewoon I lost the way. Ik ga mijn eigen als voorbeeld geven, maar
Ik heb daar vaak dat ik zeg bijvoorbeeld, ik wou werk. Ik heb werk gefixt in marketing. En ik heb 2 maanden echt zitten denken van, I want a job. I would be happy if I have that. I would love it if I have that. My life would be fulfilled if I have that. I have that. En nu is het zoiets van, ik wil dat nu doen. En dat gaat me blij maken. En dat is niet een society or like the media. That's just me not being happy with what I have. Not appreciating what's around me. Snap je wat ik wil zeggen? En ik denk dat het probleem is met de mens in het algemeen. Dat is altijd al zo geweest. De mens wil meer, de mens wil verder gaan dan wat hij kan. Snap je? Like, we went to the moon, now we go to Mars. You know what I mean? I saw this in my psychology book. We built the biggest building, we built a bigger building. Give somebody the moon, they want Mars. Give them Mars, they want the universe. Bro, it's going to keep on going. Ik denk de mensen... En dat is omdat wij hebben een ding in ons hoofd en wij willen gewoon constant bijleren. Wij willen alles onder controle hebben en begrijpen en groeien en groeien. Maar hoe wilt jij groeien? Waar wilt jij groeien? What you want to do? You want to do it in group or you going to be the plant that gets the most sun? I want to be happy. I don't want to want Everybody wants to have the most sun. Bro, kijk naar de trees. Nature werkt zo, man. We're going for us. Wij staan hier en wij groeien. En wij willen meer en meer en meer en meer. Ik wil het meer. I don't want the wanting. I want peace. I want to appreciate what I got around me. But you can't be happy tomorrow if you're not happy right now. Fact. You can't be happy. Bro, time is now. Time is an ever constant thing. If you don't want to be happy now, you will not be happy in a week, tomorrow, a month. Nee, man. You start today. Yeah, but... And you can start every single moment again. Ik zeg je eerlijk. True. Gratitude is niet zo moeilijk, man. To be happy, you also need to be appreciative. Ja, maar gratitude is niet zo moeilijk. Het is gewoon compassie tonen aan jezelf. Ja, maar soms... Mensen haten, ik doe dit niet genoeg, ik smoke te veel, ik eet bad food, ik eet vlees. Do something about it. Bro, it's a matter of doing this in your head, man. Consistency is key. Dat is niet gemakkelijk. Dat is een heel ander level. Dat is mental health en zo. Ik weet niet of dat... Daar zou ik me eigenlijk niet over durven uitspreken. Ik ook niet. Zo psychologisch. Ik denk... Veel mensen... Dus, ja, ik weet niet. Sommige mensen hebben echt gewoon zo hulp nodig om dat te doen. Ik denk, dat is moeilijk. Ik heb het soms ook om te appreciëren wat ik heb. Dat is moeilijk voor mij. Snap je? Ik ben zo iemand, ik heb iets, ik moet on to the next. Dat je kan zeggen, I got this, next one. I got this, the next one. I don't want that. I want to be like... dat uw ADHD is ook gewoon... Ik heb geen ADHD. Nee? Bullshit. Bullshit. Maar bro, is ook gewoon maar een label, man. Ik ken zoveel hyper-ass people. Ja, maar dat is niet erg dat hij dat heeft, maar dat kan misschien wel daaraan liggen. Ik heb ADD bijvoorbeeld en ik voel dat wel. Zo. Ik heb daar wel vaak echt last van. Ik ben van, soms wou ik gewoon dat ik dat niet had. Echt vaak eigenlijk. Okay. Soms wou ik ook dat ik geen sikkelsel had. Zie je, dat is van die shit. Je kunt dat niet kiezen. Niet wat het? Sikkelsel. Oh, nu dat iedereen dat al weet, heel de wereld weet dat nu ook. Sikkelsel, anemia. Beter dat heel de wereld weet dat je sikkelsel hebt dan dat je pech hebt geslagen op je 16 voor de eerste keer. Maar gaat me 15, bro. What? How did you postpone the whole fucking... Oh, I just wasn't busy with that. I wasn't occupied. Er is een hele aflevering waar we dat fully in depth zijn gegaan erover. Ik was gewoon niet... I was a straight A student, you know what I mean? Like, oh yeah, that was giving you orgasms. Nah, fuck yeah. My mind wasn't on that. My mind was on that get grades. Of the grind. Yeah, well, like grind. My daddy grinds it. And then you weet, high school is high school. People start talking about you like, I'm missing out. I have to do it. And you do it. You're like, shit. Maar mijn eerste keer was niet echt tinderend. Dat was ook niet geweldig idee. Okay, anyway, we had the whole spiel. We had the whole spiel. I got blood type O negative, so if you need blood, call me up. Ooh, that's weird. Ik heb dat ook, maar ik weet niet of dat positief is of negatief. En dat fuckt me wel op. Ik heb negatief. Ik heb mijn bloedgroepkaart weggegooid. Oh, dat was zo groot, dat paste niet in mijn portefeuille. Oh, wow. Maar ga je daar gewoon zo random meenemen? I got this card now. Dus dat ik nu word aangereden. Maar dat staat waarschijnlijk op... Staat dat niet op je pas? Dat staat op je Mijn Gezondheid app. Zie, dat heb ik ook. Waar is mijn ik heb dat niet. Ik had zo'n kaart. Ik heb A-positief. Ik had zo'n kaart, maar dat is ook zo papier, hè? Dus dat is zo niet echt. Ja, dat plooide ik. Maar je moet een nieuwe aanvragen. Deze moet je gewoon aanvragen bij je dokter. Hè? Ja. Je huisdokter en ik. Maar staat dat niet op je paspoort, op die chip? Op je Mijn Gezondheid, ja. Nee, maar als jij wordt aangereden en ze vinden je bloedgroepkaart niet, staat dat niet op je pas staan? Dat ben ik niet zeker, dat weet ik niet. Ik vind dat raar, maar er staan niet meer zo van die dingen op je pas.
Yeah, they should put everything on it. Wat gaan ze doen? Hey, ze kunnen mij niet scammen als ze weten wat mijn bloedgroep is. Misschien dat ik zo'n random nummer krijg. Hey, jouw It's Me-account is gehackt. Je bent nu niet meer O-positief, maar A-positief. Nee. Krijg je ook al die scam-sms'en nog? Die krijgen te veel Ik heb wel tegenwoordig. niks van je gekregen. Maar ik Oké, ben ik gescamd wel. geweest op Instagram hè, en ik heb erop geklikt. Allee, I believe that shit. I got scammed. Maar ik moet je dat uitleggen. Hebben we dit ook niet al gedaan? Hebben we dit ook al gedaan? Ja, ik heb Oh wel. my god, we're repeating ourselves. Damn. Nothing new happened in my life? Wel, de Switch-scam. Ah ja, de Switch scam. Tell us about that. Dus basically, de Switch, al die Switch-winkels, dat is van Apple. Nee, dat is eigenlijk niet van Apple, dat zijn privébedrijven. Echt? Ja. En die werknemers die moesten verzekeringen aanlappen aan mensen om zo eigenlijk die mensen te scammen. Dus dat is een maandelijkse betaling voor als je dan je volgende aankoop in de Switch zou doen, dat je dan minder betaalt. Maar ja, wie koopt er elke maand een iPhone of een iMac? Nobody. Dus het hele drama is dan dat er een guy, een oudere man met Alzheimer, dat had getekend en dat was vergeten. Dus dat is zo... En het ding is ook zo, die werknemers op het einde van de maand of op het einde van het jaar, degene die de minste verzekering heeft verkocht, is dat verkocht? Of laten tekenen, Ja. die vliegt buiten. Echt? Dus dat is zo een competition met elkaar. Holy shit. Dus zij doen echt alles blijkbaar aan om... Dus dat is zo'n heel artikel daarover. Dat is pretty Switch, fucked up. you badass motherfucker. En blijkbaar, Switch was vroeger ITP of zoiets. Dat is zo één klein winkeltje. En dat is ook al zo mega sketchy way back. En nu is dat zo wat groter geworden. Maar ik wist niet dat dat privébedrijven waren. Ik dacht dat het officieel Apple Oh, ja, was. blijkbaar niet. Dus Want dat is ook je ziet ook geen- nergens dat Apple-logo in die... Nee, dat is waar. Ja. Maar alles is Apple. Ja. Die zijn En, rijk geworden van Apple. Die zijn ook in grote steden. Zoals Amsterdam en zo, heb je dat ook gezien? Ja, dus ik denk dat die gewoon een contract hebben met Apple. Dat die daar gewoon mogen verkopen. Ja. Maar bestaan er ook Apple-winkels? Je hebt Apple stores. Ik dacht dat die allemaal Switch waren. Maar in grote stores heb je... Allee, in grote steden heb je zo Apple stores. Zoals in New York heb je er eentje. Echt. Ah, ja. Maar dat is alleen maar echt in de big boys ones. Snap je? Apple lijkt me ook niet zo het type of company die dat zo zou doen, zo'n store. They do have their stores, though. Ja, maar de zijn dat manier hoe die grote ingedeeld zijn, is allemaal op hun marketing stijl en zo. Hè? Ja? Look at us. Talking Talking about about- Apple. Mijn pa had die nieuwste iMac gekocht, dat ding is zo lelijk. Echt? Ik was echt zo, oeh. We hadden zo de oudere, zo de typische met zo de zwarte rand en dan Ja. zo. En ik was zo, en die stonden zo naast elkaar en ik was zo, wow. Wat does it echt- normal look like? En de nieuwe is er echt plastiekerig uit. En Oh. dat is zo ook niet meer de Apple-logotje, dat is gewoon zo brandless. Echt? En dat ziet er zo super plastiek, dat ziet er echt gewoon AliExpress uit. Oh. En blijkbaar kun je die ook zo in het groen en blauw en allemaal van die funky Is dat zo ass van die kleuren. chrome dingen weer al? Die nieuwe... Hey, by the way. Nee, zelfs niet meer die chrome, dat is zo super plastiekerig. Ik weet niet hoe dat je moet uitleggen, dat is zo... En die zwarte rand is nu zo wit. Oh. En daaronder is dan zo een soort van ietsjes donkerder wit. Een beetje off-white, dat is echt heel weird. By the way, dat is niet mooi. fuck you. For putting me in the sweater on the trailer. Ah! Ik zeg, yes! Ik zie als ik ben like, yes! Zo fit dat hij is. Like, it's way bigger. It's not like, you made me look like a douche. Ah! Ja, ik heb zo'n little tra. En, Oh my god. ik ga wat tra. En hij en Daan en Ramsey waren ermee aan het lachen. En hij presenteert mij zo in die trui. Toen was zo super strak en mijn kop zo super groot. Zo. Dat is zo, yes, Ik had ook zo'n foto van Arno en ik had zo zijn hoofd zo keihard gefotoshopt op die stokfoto's van die Lidl-trui. Ja, maar perfect. ik dacht van, ik ga eens wat moeite steken in Fucking up die the kleine home. dingen. Oh, I got hit like a motherfucker. Ja, maar Lidl is wel de shit, kan niet liegen. We always went to the Lidl. Yeah, I got a nice sweater from that. I like my sweater. Why Hey. you ain't wearing it? Oh nee, het is de koud. Ze doen het trui. Nu heb ik iets anders aan, jongen. Goeie lief. That's sexy. Thank you. Corduroy. Nice and soft. Ja. Call me corduroy sexy papi. Corduroy Waar is het? papa. Mijn Levi's. Ah, shit. Is that where you don't... Is that where you work? I used to work in Levi's. Okay. Nu werk ik bij In de Olifant. Dat is een speelgoedwinkel. Facts. In de Lombardenstraat. That's
Switch up, ja. Ja. Ja, maar ik werkte eerst Career als change. stylist en nu... Deze is echt zo'n marketingjob dat ik nu doe, dus dat is wel chill. Oké. Heel nice. Mijn allereerste marketingjob. Do you like marketing I love as a it. job? Because I love it. all this stuff when I look at as in zo die branding en Het is niet gemakkelijk. Ik kan niet liegen tegen je, dat is echt niet gemakkelijk. En eerlijk gezegd, het ziet er maar echt uitputtend uit, man, om ik merk andere dat nu ook mensen hun op shit te werk. doen. Ik ben webshop manager. Snap je? Dat is, niet echt, het is nog niet echt marketing wat ik doe, maar zelfs dat is zo van, it's a lot. En sometimes, het is niet altijd, dat is leuk wat ik doe. Hè. Ja, I really love my job, maar soms moet je ook gewoon dingen doen die je niet leuk vindt. Snap je wat ik wil zeggen? En oké, dat kan soms wel een beetje zijn dragging zijn, but at the end of the day, I love it. It's a challenge ook gewoon, snap je wat ik wil zeggen? Ja. Like another day, another challenge, another way of working. Ik leer mijn eigen echt altijd wel. Ik leer altijd nieuwe dingen bij. En ik leer mijn eigen ook gewoon beter kennen met werk. Dat is wel chill. Dus Ja, dat ja. is wel chill aan marketing, because it really makes you find out who you are also. And marketing is all about creating an image and selling that image. Well, like, because how I branded my whole project, S.R.D, dat is allemaal gekomen door school. En ik studeer ook entertainment business. Maar ik heb echt heel veel... De campagnes die ik heb geleerd via school, de dingen die ik moest doen... het zijn allemaal heel droge en saaie dingen eigenlijk, snap je? En dat begint met een concept en conceptontwikkeling, dan strategieopbouw, campagne, hoe gaat je campagne voeren, hoe lang, en al die shit, I swear to God, I get tired of it. Maar als je dat voor jezelf doet, dan, wat jij net zei, jij groeit daar echt in. Ik ben, me compared to last year, van branding en uitstraling en ook gewoon mijzelf als artiest, ik voel me veel verder. Precies. Dat is het nice ook. Ik zeg het, hè, marketing is all about creating an image for something and selling it. En je kunt het op je eigen implementeren. Snap je? Dat heb ik ook heel hard Dat is een gedaan. nice thing, ja. Ik heb mijn projecten heel vaak... mensen dachten altijd dat ik mijn project heb gestart omdat ik zo bekend wil worden in mijn projecten. But it's not that, you know? No, it's not that. My project helped me find out who I am, snap je? Project heeft voor lange Legit. tijd gewoon ervoor gezorgd dat ik mijn eigen kan vinden in fashion, snap je? Wat doe ik graag? Wat doe ik niet graag? Ja. Met wie werk ik graag? Hoe werk ik graag? Met welke fotograaf werk ik graag, snap je? En nu ben ik op een punt gekomen van oké, ik weet die dingen, ik ga een businessplan opstellen. Ik heb een businessplan opgesteld. Oké, zo ben ik. Dat heb ik allemaal But nodig. that it's an ever-changing thing, bro. Yeah, of course, and it always changes, but my projects allow me to find myself, snap je? En wie weet, misschien op een dag ga ik die projecten niet meer doen, ga ik met iets anders beginnen, maar dan wel met alle... That's the nice thing about being creative. history, you know? Yeah. Because ik heb ook de kans gehad om een heel ding uit te werken over iets waar ik achter sta. En jij voelt je zoveel sterker door gewoon het feit dat uit te brengen op uw manier, uw creatieve uitingen. En echt jezelf zijn daarachter. En dat brengt een veel grotere missie naar voren voor jezelf. En ook gewoon wat jij wilt doen met je kunst naar de buitenwereld, hoe jij mensen wilt beïnvloeden. Het gaat niet over luister naar mijn muziek of zo. Of kijk naar mijn kleren. Is van, this is how I like it. Yeah. This is what I do. I'm doing, you know? I hope you like it too, but Dat is belangrijk. whatever, snap je? Jij laat een open space voor mensen. En jij ziet gewoon, ik hoop dat jij iets kunt vinden in mij waar wij kunnen door relaten, waardoor wij samen kunnen verder gaan. You as a fan, whatever. Want fans zijn, dat is zo'n woord voor iemand onder mij precies. No, you're just a human being with me, snap je? Me next to you, bro, I would never be... Kanye West takes a shit just like me, like we were talking about. He ain't no different person than me. No. I've His shit is as smelly as yeah. yours. Fact. Bro, this motherfucker has sweat coming from his neck. Snap je? Everybody does. We're all human beings. Human. Maar dat is ik vind, you know, like... Dat is daarom altijd creatief bezig zijn. Altijd blijven creatief bezig zijn. Het moet niet per se iets worden, maar soms gewoon het feit dat je creatief bezig bent, vind je je eigen ook een beetje, snap je? Maar ik vind ook niet dat je dat moet pushen bij. Nee, je moet Nee, maar dat komt vanzelf. Jawel, maar je Net hebt zoals mensen die met- bijvoorbeeld iets minder creatief zijn, maar Dat dan maakt op niet een uit. andere manier. Voilà. Net zoals met Talkshower, er is no pression van we moeten nu een aflevering. Ik heb een tijdje geprobeerd, wel, van, je moet elke dag grinden. but Consistency is key, dat is wel waar. Consistency is key, maar consistent wil niet per se zeggen dat jij wekelijks of dagelijks kunt droppen. Dat kan ook maandelijks zijn. Snap je? Bro, I make music every couple months. I made most of my tracks. I didn't even finish them off in the way a normal artist would, because
do it in the moment. En als je dat daarna loslaat voor weken aan een stuk, and you listen to it and it still sounds good, because it's that particular moment. Je moet niet elke dag bezig zijn. Je groeit nog steeds, ook al bent je daar niet mee bezig. Je kijkt dat zelfs anders. It's good to step Ik back. luister zelfs niet altijd naar muziek. Nee, sometimes it's good to step back also from your art. So you can get harder in it. Dan zie je dat Anders, afstand. There you go, yeah. Voilà, dan is het gelijk dat je gaat van fullscreen even zo en dan zie je de buiten nog wat je kunt beter doen. Dat is. Ik was 3 maanden werkloos, zoeken naar werk. Ik heb 3 maanden niet gewerkt aan mijn project. Het heeft me wel tijd gegeven om even zo... Ik denk dat je gewoon tunnelvisie. Dat is het woord dat ik zocht. Dat je tunnelvisie hebt en dan gaat dat los en dan die dingen verdwijnt. It gets brighter. Je ziet de rest. Every step you take, you get a little closer. Dat is. But to what you want to be. Sowieso. Daarmee ik hou echt heel hard van Voyage, want dat ging in het begin van Voyage, it was like, I gotta be famous. I gotta be a big designer, I gotta be a big rapper. Ik ook dacht, ja, ik wil een big ass DJ worden. En nu met Voyage is het meer zo van, I gotta be me. And people gotta like me. Je bent gewoon ouder geworden. Ja, ook gewoon. Dat is denk ik het ding, dat iedereen wel op die leeftijd was van toen jij Voyage maakte. Hoe oud was je? 18. Yeah, I started when I was 18. Voilà, dat is... En al 2 jaar verder. Ik ben al 8 jaar verder. Shit, bestaat Voyage al 8 jaar? Ja. Maar I started looking like you in 8 years. Maar daarmee, in 8 jaar had je verwacht dat dat veel groter is dan nu, maar ik zeg het, dat is... Talkshower bestaat binnenkort 1 jaar. Ik weet niet, ergens in maart, begin maart, dat is echt zo, oh shit, dat is binnen een paar weken. We gotta do a special for this. Oh, ik was aan het praten met Valeria. En zij zei tegen mij van, zou het niet dope zijn dat we zo... Eigenlijk was dat meer voor Valentijn, maar zo een couple special doen. Snap je? Jij met Ibe, ik met Valeria, dat we gewoon zo hier een talken met ons 4. Snap je? Like a little... Couple special. Yeah, what you think of a couple special? I don't promote love. I don't promote love. You don't promote love? We kunnen wel eens op café gaan. Boy, that's the third time you be saying something. I'm sorry. Wij kunnen misschien alles op café gaan met 4, maar ik weet niet of dat wij direct zo in de Talkshower special gaan springen. Pretty confronting. Ja, voilà. What y'all want to talk about? Everything. Oh, god. Relationship troubles. Get the juice out! Oh, fuck you. What kind of music do you like? Ik luister vooral... RX Nephew? Ja, RX Nephew, RX Papi. Ken ik niet. Moet je wel eens opzoeken. Dat zijn New York rappers. Dat is een heel andere stijl van rap, denk ik. Ik heb wel een paar keer laten, maar je fuckt daar niet zo mee vanaf het begin. Je moet echt zo... Dat is hij. Kent je Young Lino waarschijnlijk wel? Je moet dat zo lang luisteren en dan gaat hij dat zo meer en meer beginnen appreciëren. Maar ik fuck dat wel mee, want die hebben echt zo'n harde fanbase. Die zijn redelijk klein. Die hebben zo op elke song zo 200 comments, maar al die 200 comments zijn zo mensen die zeggen van jij bent de GOAT. Jij bent echt de beste. Ik heb nog nooit iemand zo goede muziek horen maken. En daarom fuck ik daar ook zo hard mee. En ook, ik weet niet, gewoon heel... Die posten elke dag een track of zo. En elke dag zijn mensen zo... Jij bent zo goed, jij dit en dat. En dat is kapot lachen, want die zijn technisch misschien helemaal niet zo goed, maar gewoon... Zie, maar dat is wat ik ook heb beseft. Je moet helemaal niet technisch zijn, man. De vibe. Maar voor de rest, de vibe. De andere shit... Space Ghost Purp, zo die dingen. Ja. En Underground. DJ Screw. Special Place in My Heart, Max B. Oké. Zo van die dingen. Lil B? Nee, Lil B niet minder. Eigenlijk echt nog wel veel dingen ook daarbuiten. En Arno luistert alles. Ja. I'm gonna get back to you. Crazy. He's interviewing me now. Reverse card. Dit is mijn podcast nu. Do you like... zijn guests. Do you like 3-6 Mafia en stuff? Ja, tuurlijk. Maar dat is zo... Dat is iets... eerder... Dat is ook zo die dark shit, dat maar dat is zo anders. Ja, maar dat is standaard. Dan eerder Project Pat. Zo de broer van Juicy J. Denk niet. Nee? Kent je? Oh, zijn flow is zo We have a goed. music hour in here. Een muziekavond moeten maken voor Talkshower. Project We Pat moeten is... echt veel voor Talkshower gebruiken. We Talkshower radio doen. Oh, dat zou ik zo graag willen doen, maar ik... Just, we moeten dat nog doen. We moeten echt naar radio's. We hebben een mail gestuurd naar Radio Centraal, we zijn niet gegaan, hè. Die hebben geantwoord op onze mail van kom eens af naar woensdag of donderdag.
Wel, voilà. Ze hebben niet gezegd welke woensdag of donderdag. Dat is wat ze best gezegd hebben. We komen, maar we zeggen, Oh shit, ja mens. we fucked up. We hebben They still on the way. ja, we wouden basically zo Studio Brussel doen met een talkshow en dan ook heel graag lokale artiesten promoten. Ja. Ik was zo langs met dingen, zo Persa zijn track was op Studio Brussel gespeeld. Ja. En ik was met iemand erover bezig van dat ik dat raar vind dat er zo veel mensen van hier, die muziek is niet zo redelijk onbekend en er wordt zo 1 keer gespeeld op Studio Brussel en dat is het dan. En daar is het zo weer commercieel. Ik vind dat zo, en ik was dan met iemand over bezig dat dan is kijk kut om dan zo groter te worden als artiest, als je radio je 1 keer speelt. En omdat de radio schrik heeft, omdat dat onbekend is, dan denken die mensen vinden dat niet goed. En dan speel je dat niet af, dus hoe gaat je dan bekend worden? Dat is gewoon een loophole. Een cirkel van. Ja, is bijt. Dus dat zou ik willen doen met Talkshower Radio. We moeten nog veel doen met Talkshower eigenlijk. We hebben keychains gemaakt. Die waren echt sexy. Ja, dat is het ding met Talkshower. We willen echt zo grave shit doen. Ik kan niet liegen, er is 1 podcast dat wel doet hier in Antwerpen. Ik vind dat is in midden van Coolcast Sport. Fucking graaf dat die allemaal doen, man. Ook zo met hun fantasy league en shit. Maar dat is allemaal voetbal, hè? Ja. Het ding is gewoon, ik vind dat graaf dat die doen. Ik ben gewoon geen voetbalfan, dus ik kan nooit volgen waarover het gaat. Ik ben vaak ook helemaal niet mee, want ik zeg, I suck at football. But just what they do, man, I fuck with it. Snap je? Echt waar. Ja, ik heb ook al vaak een paar keer zien passeren. Ik vibe er gewoon mee. Ik heb iets meer van voetbal, maar... We gotta get more on that level, man. We should do Kun je met die mannen eens proberen samenwerken? Maybe. We hebben al vaak gezegd dat we een andere podcast hier zouden graag... Ja, dat zou ik kapot gezien. Wat dope zijn. Hij is basically nu ons aan het interviewen. Yeah, funny, right? Jullie zijn concept aan het bespreken. Ik zit hier. Maybe I got some ideas. Ja, je hebt de ideas. Kom op. Ik ben eens al aan het denken. Misschien zou hij graag zo'n live willen doen. Dat is zo'n S.R.D. live. We kunnen wel Talkshower live doen. Mee. Ja, voilà. Hij is DJ. Maar dat zou ik dan ook zo willen doen. Gelijk wat dat... maar ik weet niet of dat dan ook onder de naam Talkshower zou gaan. Maar zo... Aangezien alle artiesten dan hier komen, kunnen we ook samen met die artiesten samenwerken en die bij elkaar brengen op een manier. Dat zou dope zijn. Zo'n party of zo. Maar dat klinkt dan weer zo random, zo'n Talkshower party. Weet je? Talkshower party! Coffee table. Voilà, dat klinkt dan wel zo wat fout. Dan wordt dat misschien ook zo pretentieus en zo wat... Showerheads. Ik wil echt iets doen met showerheads, vind ik. I don't know. Maar de kijkers zijn de showerheads. Ja, juist. Straight up. Ah. I even got fan names. Yeah. I'm so thirsty though. Like, how long do we have? My throat's kind of sour. We hebben nog 10 minuutjes of zo. So I can wait 10 minutes. Yeah. Dus jij ook thirsty of niet? Ik zeg een paar keer kijken. Well, I've been looking at my glass. Yeah, me too. I'm like... It's alright. I'm so thirsty. I was not gonna say what I gotta say. Like, I'm actually hella thirsty right now. Like, man, not thirsty in that way thirsty, but thirsty in the way like thirsty. Oh, like that, yeah. Ik zou ook knappen als je al ziet op de tafel. We gaan ze naar Corsa. Let's go. Okay, let's go. Okay, let's go. Let's go. Oh, shit. that one was great. No, but that's Talkshower for you, you know? Like, just get a random artist, not even a random, because for the people you're random, for us we know you. But get you on a seat and just have these weird conversations about how we planning stuff in the future with you and but that's Talkshower for you, for real, snap? Ja, dat is ook gewoon... Persoonlijk vind ik dat nice om te horen dan een guy die een uur lang zegt wat zijn visie is. Visie kan nog wel interessant zijn, maar zo upcoming projects, dat kan zo allemaal, dat is zo'n kleine sectie, maar als dat een uur lang gestretched wordt, dan krijg je gevangen met zo van die... I don't even like talking about upcoming projects. Ik vind het ook zo leuk omdat... Dat doet ook zo'n druk op je. Zo. Toch? Je hebt geen upcoming projects, dat is shit. Maar ik heb van u ook veel leren. Gewoon door met u te praten, los van uw kunst. I know who you are as a person. You're a real laid-back person, philosophic. You know, you think about certain things that most DJs won't think about. Like, I know more about you than if you would have talked about your music. Yeah, I want you to know me like that too. Yeah. I really always see myself like walking into the room, and everybody tells me I put on a song, and it takes over the whole atmosphere, and it becomes a very
strong, but very nice, open, free space voor veel mensen. En ik wil niet van, dat is door die muziek, dat is ook niet door mij, dat is gewoon, it just fits sometimes. I don't know how it happens, but if you know me, you will probably understand what's going around and happening around you or around me. Way quicker than hey, check out my song, because you don't even know the context of what I am and who I am. True. Ik vind dat heel moeilijk om mijzelf ook te delen naar de wereld. Als ik niet met u persoonlijk kan praten, want I'm a person who speaks face-to-face met één persoon. I don't like groups. I always ran away from groups. Dat is zo'n minpunt. Like, I even judged them so much. I kind of like used to hate people in groups. Ik vond dat oppervlakkig. But I'm trying to accept everyone for who they are. Like, everybody, like, ik zeg je eerlijk, respect Wat bedoel je met groups? Groups van groepsmensen. Niet van etnische cultuur. Ik bedoel niet van, maar ik bedoel zo cultuur. I wasn't pulling it to race. Nee. Dat is ook echt het laatste wat ik aan denk. Oké. Wilt jij dan een type of... Je zit daar een type op. Je bedoelt zo kliksjes. Kliks, Ja, whatever. kliks. Mensen die stappen een groep in and they trying to be something for the group. Yeah. And you can't even stick your neck out for yourself. En ik vind dat... Iedereen die ik tegenkom, ik probeer hen ook gewoon zo vrij mogelijk te laten voelen voor wie bent jij. I want to get to know you. I don't want you to try to be something I like, snap je? And if I don't like you, you can... It's okay. Iedereen is human being, bro. Like, we all set our differences aside. I'm not gonna hang out with everybody. Ik zie je eerlijk. You don't see me hanging out with people who play soccer. Because that's just not what I do. And I'm so happy you like soccer. I like that. And I respect that. One thing though, I mean, it has nothing to do with what we just talked now, but I do feel like saying it in the podcast. Je bent hella bezig met de environment ook. Dat is iets dat ik vaak ook zie op je Instagram, dat je echt wel zo... Ik denk dat je laatste album zelfs is related to the fact of like you making us more conscious about global warming, right? Like, That's perfect. You really said it perfectly. Thank you, I appreciate that. Related to making people conscious. It was related to creating awareness towards climate change, yes. That's nice. I checked your album and I fucked with it. And I'm not asking anybody to do things. I'm just asking... To be more aware of it. To be aware of what's happening around you and what you're doing and what's causing these zoveel kleine dingen dat je kunt doen om te weten. Ik heb over laatst zelfs een post gedeeld op Instagram dat zegt van dat er te veel medicatie zit in ons water. Oh, I saw that. That was like yesterday. Yeah, en the thing is ook zo, veel mensen beseffen het niet, maar we zijn steeds meer immuun aan het geraken tegen antibiotica. Don't forget that antibiotics is the reason that we've been able to fight many diseases. En als we er nu What are we gonna take immuun now? tegen worden, ja, voilà, what you gonna take if you become immune against the one thing that's supposed to protect you almost against Bro, everything? nature will win, man. Wij worden niet immuun tegen antibiotica. Die bacteriën worden nu immuun tegen antibiotica. Oh my Jesus, ja. Dat is het hele ding. Je hebt zo superbugs. Ja, juist. Je krijgt zo superbugs. En eigenlijk, die bacterie wordt sterker omdat die eigenlijk... Door het feit dat dat overal begint te zitten, die medicatie, die worden er eigenlijk gewoon immuun voor. Dat is toch hetzelfde als een ziekenhuisvirus, denk ik? Ja. Niet zeker. Ja, dat is dat. Ja, en dan moet je ook altijd zo je antibiotica zo sterker en sterker en zwaarder maken. Totdat je echt zo op een punt zit van... Je body can handle. En daarmee, ik vond dat nice, hè, because... You know, ik zeg altijd tegen mijn vrienden, zelfs gewoon praten over het probleem is al iets doen tegen het probleem. Dat is natuurlijk wel zeggen. Bro, you could ignore the problem and it will still be there, but you can acknowledge it. And that's already one step closer to defeating it. Dat is natuurlijk wel zeggen. En zelfs het feit dat je gewoon een hele album maakt over, like, hey, yo... That's what I was saying with the bigger purpose. Voilà, you know. I want to bring a bigger purpose. Like, I want to bring something I stand for. Snap that. I'm not asking to check my music, bro. It was a way, but it was also just a project of bringing it in a new way so you could approach it in a new way, learn it in a new way, see it in a new way. Yeah. I get that. And by the way, I do have soccer friends, by the way. I wanted to say that. Let's go back. I fuck with y'all. Just okay. 15 comments zo. Wat is er mis met soccer? Sorry fans, I like soccer. Maar jij kunt met mensen chillen die ook soccerfans zijn, maar je kunt ook over andere dingen praten. Maar coming back to environment, er zijn echt zo veel kleine dingen dat je zo een groot verschil kunt maken. Bijvoorbeeld,
Wij gebruiken thuis echt alleen nog maar zo blokken zeep. Ja, En wie doet dat wordt verkocht ook in kartonnen verpakking. Nice. En je denkt daar niet echt aan, want dat is niet zo... Maar dat is Look echt at this is environmental friendly, maar dat is wel zo. Ja. En shampoo kun je ook in een blok kopen. Al die plastic, dat is extra waste. Ik werk letterlijk in een olifant. En chapeau, in echt congrats naar in een olifant. Maar die zijn super woke met wat die verkopen en met wie dat die samenwerken. Bro, plastic... Bro, speelgoed is meestal plastic. So. Ja, en we're hella woke. En ik ben zo blij om te werken voor een bedrijf dat er zo over nadenkt. Snap je? Maar die gebruiken veel hout in hun speelgoed. Ja, hè? heel dat is veel. echt nice, man. En Levi's was ook zo'n bedrijf. Like they were thinking of how they can reduce their global... hun globale voetafdruk. Snap je wat ik wil zeggen? En bij ons thuis ook. We zitten... Het zijn kleine dingen. We recycleren. We zorgen ervoor dat we meer... niet zoveel papieren gebruiken. Papieren, als we dat dan toch gebruiken, zetten we dat altijd opzij. Gebruiken we dat voor het vuil. For whatever, like just the little things. And those little things are already a big change in the world, snap je? Die hebben ook deze jaar ervoor gezorgd dat je alle plastic in de PMD kunt gooien. Nice. Dus, Ja. dus weet je hoeveel plastic er vroeger in restafval werd gedaan? Mijn ouders sorteren nu thuis. En als je dat ziet, dat is... the amount of garbage we have in our restafval is nothing anymore. Ja, en nu is de PMD gewoon zo stacked. PMD oh, is zo shit. stacked. Ja, die komen zo maar één keer Maar je om moet 2 ook weken. gewoon proberen zo weinig mogelijk plastic te consumeren. Ja. Probeer eens te... elke keer bij de frituur zeg ik, hou je zakje bij. Elke keer als ik iets zie dat daar te veel plastic aan hangt, ik stop mijzelf wel, ik stel mijzelf mijn aankoop aan in vraag. Gewoon het feit van, I'm gonna have to throw this plastic away, snap je? Is this really worth it? Je zet een guy die uit de nachtwinkel komt met zo al die Bro, biertjes I don't op even- stapels. I don't even go to the night shop. I swear to God. Okay, lately I have been buying some Lay's chips, pickles, yes. Dan hard moet je wel een times. fles kopen, hè, want al die blikjes... Thanks. Dat is een goede excuus om fucked up te gaan. Gotta buy the bottle. Zo'n Grey Goose. I like being conscious though. Nee, broer. Dat is wel dope, snap je? Maar dat is It's nice. not easy. It's not even up to us. We can do the little things, but it's not even up to us. But the little things is, and I make it nice because, like you say, like I do the music just because that's my art. Like that's what I give a message with my music. Snap je? And I like that because, like the same with our projects. Snap je? Dat is nooit gestart om zo kon praten. Nee, het is gewoon zo van, we willen gewoon dat iedereen de mogelijkheid heeft om te kunnen praten over zijn eigen. En iedereen heeft een verhaal. En dat is ook wat we altijd dachten. Iedereen heeft iets te zeggen. Een dokter heeft ook verhaal dat wij waarschijnlijk graag zouden willen weten. Snap je? En kennis dat veel niet hebben. Ja. Gelijk over heel de bacteriën, antibiotica. Denk het talk about that, you know? We waren zelfs aan het denken ooit om zo bekende zwervers in Antwerpen naar hier te laten komen. Just Nee, jij waart aan het Hard. denken. I was thinking Bro, about it. shout out. Thank you! Well, there's some pretty Thank annoying, you. There's some pretty annoying fucking hobos, man. But there are some who can tell something. And I Maar ik feel weet like niet of dat true. ik die zo in mijn huis wil I uitnodigen. understand. Walking out with some whenever I shit. live alone, which is gonna be soon, those hobos gonna be in my house. Straight up. Los van Talkshower. Nah, like, Why? like they're not gonna live in my house. They're They're just gonna like, be posted up just like, look, have a podcast. Even though, like, like that. maar ik weet niet. Oh, shit. maar allee, ja, ik vind like, die hebben ook iets te vertellen. Dat is misschien wel snap je? zo. Like, Dat is misschien wel Bro, zo that stap zijn also gewoon. human beings. a life with on the street, experience. how is it? A life on the street in Antwerp, how is it? Wat zijn de... Want misschien zijn er dingen dat die Probably meemaken more dat wij interesting than your 9-to-5 Voilà. guy. Ik zweer En misschien het zijn er dingen dat die meemaken dat wij niet eens weten. That if we Ja, knew, 100%. we could maybe help them. You know what I mean? Like, and that's why I feel like it's always nice to know about, certain things. je. Ja, ja. Facts. Maar wat je wel kunt doen is misschien, want misschien ben nu het gewoon zo'n ideaal beeld van hoe dat er zou gaan, maar misschien iemand die daar in die community die mensen helpt. Is dat misschien... Are you down for my ID, boss? Maar misschien- Are you coming to the hobos? Stop being selfish. Ik kan misschien niet per se homeless people hierop uitnodigen, maar misschien wel iemand die daar zo in een community over helpt en misschien meer weet Ah ja, hoe dat ze daar moeten helpen dan dat zij Maar- zelf dat weten. dat is wel waar. Oké. Dat lijkt Ja. me wel zo ietsjes Safer en beter. safer, ja, voilà. Maar if you really want to go raw, why don't you just go raw, broer? Ja, wij kunnen dat, Maar misschien kunnen we ook gewoon zo live Ik weet gaan. niet of dat ik dat- Kun je gaan Ik weet, ik heb gewoon zo 100 dingen in mijn hoofd dat zo fout They kijken. might just run out with the microphone, bro. Who knows? We gaan live op straat. gewoon niet per Goed, se dat, maar ik denk dat die... Ik weet dat niet, ik denk dat die soms wat... Ik weet misschien niet That's meer what echt- makes. I'm gonna be honest, bro.
That's why they're interesting. Meeste mensen, ik ga niet liegen, je bent pas interessant als er een hoek van je af is, man. Ik meen dat. Dat is niet waar, hè. Dat is niet waar wat ik zeg, maar ik value echt die indifference in people. Dat is allemaal brand new en unknown en that what makes it more interesting, broer. Ik ga niet liegen, zo'n hobo kan echt nog wel een zotte spiritual path vertellen aan u dat echt geen sens maakt in uw ogen. Maar maar dat is... Zingen. Die guy, Het kan ook een totaal andere zijn. Hè? Dat gewoon zoiets van dat je zo... Waarom filmen jullie mij? Wow, broeder, kalmeer. Ik denk nu niet dat zo... Maar ik weet niet, ik weet niet hoe dat zou gaan. Alle kent dat. Misschien dat het safer zou zijn om eerst iemand uit te nodigen die dan in de community zit. Oké. Hey, that's also like, I'm very extravagant. He's hella like... Ik probeer zo wat down to earth. Second... Ik probeer zo wat de goede kant te zien en slechte kant. What could go wrong? Ik zie gewoon het idee. Hij ziet gewoon zo het ideaal. I see the vision, man. Bro. That's what I see. The second I knew you was crazy is when you were on my stage with no shirt saying, "We want more, we want more, we want more." Like I was like, Hoeveel Gordons? Hey man, I had to work that day. bro. I called in sick the day after. I had to work that you day. didn't stage dive. No, you didn't. Nah, I wanted to, but The other guy did. Bro, that was lit. Nee, maar dat was, by the way, dat is niet... Als er mensen van In de Olifant deze checken, I didn't call in sick for... It was before I worked at you guys. Oh my god. Ik had een paar dagen geleden zo'n VDAB-gesprek en die vroegen ze van, ja, heb je al werkervaring? En ik zo, nee, niet echt. Alleen zo een paar onofficiële dingen dat ik heb gedaan. En die zo, ja... Dat moet je echt niet tegen mij zeggen. Zo. Alleen, ik bedoel, voordat ik me had ingeschreven in de... Niet nu. Maar dat was ook zo niet wat ik zei. Dat. Ik was echt zo... Dus ja, ik kan je daar niet op pakken, maar ik moet daarmee oppassen in het vervolg. Echt. So, Bro, die kunnen dat zelfs niet checken, man. Nee, maar dat komt niet zo goed over als je het... Nee, dat is facts. Maar zo if you helped your dad... Bro, dat is wat jij bedoelt. I mowed the grass for the neighbors of zo, snap je dat? Dat is waar, ja. Dat is niet van, I was selling drugs on the street. Dat is... Ja, maar ik was ook zo... Dat waren zo van die dingen dat ik dan zo wat deed zo, voor mensen, maar dat kon wel klinken alsof zo, ik werk in het zwart in een winkel of zo. Ik werk in Ja. Dus dat is wel zo wat... Maar hij kon er wel nog mee lachen. Good spirit. to be my gosh. Oh my god. Good for you. Zoveel zitten geven vandaag in deze aflevering. Maar dat komt omdat ik net heb gegeten. Snap je? En, ja, ik heb zo'n volle maag en zo met dat zitten, dat is zo van... I'm awake, but it's just... Die geeltjes die komen, snap je? Het is niet erg, we zijn een uurtje rond. Oh, you know about the walkout? No, I don't. Explain it to me. We just stand up and we walk out. Out of frame. Out of frame. Or into the kitchen. Or into the kitchen. Zijn er nog enige laatste dingen dat je wilt zeggen? Enige shout-outs die je wilt geven? Of... Shout-out naar moms, shout-out naar dads, shout-out naar grandma, shout-out naar Arno, shout-out naar... Bas? I'm sorry. No worries. You ain't never gonna come no more. I'm so sorry. Shout-out naar all the boys that really gave me the chance to be who I am today, inspire me, and just keep your eyes open to the world. And you're going to see some miracles happen to yourself. And others. Shout out to you for the wisdom today. That's what's up. Thank you. Ik vond het wel een aangename aflevering. Oh, dat is leuk. Dat was different. Het is rustig. Filosofisch. Funny. Yeah. Spiritual. I call it spiritual. I'm a pretty deep motherfucker, bro. Yeah, deep motherfucker, yeah. I think people are scared of me half the diep time. gronden, hè? Some have convos and messages, and they're like, I'm sorry, I can't talk. You're just too deep. You're just too deep. I can't have this conversation. Soms, Ik vond het nog wel meeveel nu. Vandaag wel, ja, sowieso. Ik kan ook niet Maar te pas diep op, we zijn laten zelf ook wel heel diepe mensen. Snap je? That's why we can talk, probably. That's why we can talk. Because we have... Nee, oké, we gaan dit niet doen. Walk out. Let's walk out. I felt like, nah, this ain't gonna go nowhere. We just walk out. Shit. I like this episode. This was good, right? Felt good, right? This feels so good. I like this. Come on, dude. Shit, ik was weer vergeten. Did we do that? Bad man.